met z'n allen. Wat zijn jullie stil? Surprise! En een halfje fikaaren. En vandaag een lekker broodje. Ja, voor de rood. Stien er nog altijd zo'n soort meisje op jou te wachten? Ja jongens, het is net te geloven. Zou dat ook voor mij wezen of zou het voor lekkere broodjes wezen? Misschien een beetje van beide? Ja, misschien. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Een schöne snack. Dank je. Torte, erdbeertorte, dan lekker. Ja? Oh, dat is goed. Dankjewel. Tjus. Ik ga je gewoon eerst even feliciteren. Ah, dankjewel meneer. Meneer Koos. Dit is geweldig, niet? De meesten binnen goed op een hechten. Ja, geloof het ik wel, ja. Ik heb het als een lietse verrassing gehouden. Ik heb niks verteld, maar ik heb wel iets bijzonders ervan maken, geloof ik, hè? Meneer Koos. Dus daarom... We maken er altijd... Maakt je er altijd een bijzondere dag van? Altijd. Ja. Meneer Koos, wat vindt u van deze service op de camping? De service is fantastisch. Ze komt hier al heel veel jaren. Wij staan hier ook al heel veel jaren, maar nee, dit is gewoon top. Elke ochtend lekker verse broodjes, dus super. Nou, dat wordt €4,25. Dankjewel. En al die klanten die je normaal in de regen staan, Ja. ben het nog wel even bekend? Na het aantal seizoen wat ik natuurlijk nou, het tweede seizoen wat ik nou draait heb, ben dat inderdaad bekend. Maar ja, dat koest door Sjen krijg even. En het is zo leuk als die herkenning ik was just als ze dus op een camping komen. Je dus zoveel mensen en zoveel gezichten en dan toch die herkenning, dus denkt, hé, hey, die heb ik vorig jaar jongen. Wat leuk. Nou ja, en dan zei ze dat dus ik eventjes. En hebben mensen altijd maar zo'n goed zin of staan er wel zagrijnige klanten tussen? Er zitten ik mensen tussen die 's morgens nog net zo aanspreekbaar binnen. Maar het leuke ervan is, omdat ik dat dus was joch, dan krijg ik toch dit ervoor misschien. We laten je niet helemaal met lege handen weggaan. Is het zo? Ja. Dat krijgen we nou dan. Nou ja, we hebben wat gezelligs voor je meegenomen. En je mag ermee doen wat je wil. Namens ons tweetjes. Ah, wat is dat lief! Meid, gefeliciteerd. Dank je. Dank je wel. Nou, wat vind ik dat mooi, Je bent meneer zo Vos. van ons samen, hè? Je bent zo een trouwe bezorgster van brood en lekkere hapjes en broodjes. Nou ja, zie. Goed, hè? Wat moet ik nog meer zeggen? Ja. Nee, het is elke dag het zonnetje in huis. Ik ben geboren midden in het veld. En mijn ouderlui ging dat net ontdekt om altijd op me te passen. En mijn grote broer, nou ja, daar wou ik dan aan oorletten. En dan gingen we naaimelken, jongens. Dan mocht ik maar het ijsje. Hang er mee in de pols en dan worden goed vasthouden die pols. Voeten eromheen en trokken en hup, dan wist ik op de andere kant. En dat is van jongs af aan en dan gaan we hele velden terug. Het is een goed koud west vannacht, want het ijs staat op het gas. Maar ik heb ze wel eens eerder van in het ijs. Dan moest ik eromheen ademen om me aan last te krijgen.
Dat is wel jammer, ik hier al wat hebben al. Ik kan me zo mooi bij. Wilt een beetje jinken? Nee, het hier wel beter kennen, maar ja, dat heb ik zelf verhezen vannacht. Dan leep ik weer een dag achterop, hè. Ik hier wel een twee mooie nestjes. Twee hele mooie, dat zou ik nou de hersen vannacht opzetten. Maar nog niks. Ik denk al dat het hier toch mooier komt. Ben je nou ook teleurgesteld? Nee, ik ben boeten en het is ook mooi waar, het kan het mooier. Als je het 14 jaar wordt dat ik hier vind, dat hindert niks. Dit is wel zo mooi, deze natuur. En je hebt je speciale t-shirt aan, hè? Oh jongen, dat is wel zo mooi. Zit die snel letten. Let op. Nou, Goedemorgen. goedemorgen. Als de leep in het laan is en streken biedt, dan gaan wij het laan in. En hier betiet.